Hè? Ja, ik heb altijd lol in mijn leven, hè. Moet altijd lachen, hè. China, levensstaat. Oh, ik vind het zo erg dat ze niet bij man is nu. Maar eigenlijk amuseren ik wel zonder dich. Niet uitzenden, oh wacht. Niet uitzenden, hè. Ik heb het niet maken. China, sorry. Het spijt me, vergeef me. Ik kan het echt niet anders zeggen. Sorry, schat. Ik meen het echt serieus. Zuster dan mij. Knippen van dat goed. Knip dat goed, ja? Dus die van die grienen liet erin. Alle grienen blijven toe. Al die laagje. Maar dat van dat mijn dochter is toe en ik amuseer mijn dochter moest niet uitzenden. Want dat Vindt ze dat niet leuk? tegen mij. Had ze toch een keer metgenomen? Ja, die jeugd van tegenwoordig, kijk, die zie je niet meer zien. Netflix. Vampire Diaries en allemaal deze zwik. Ja, echt. Veel amuseren is wel, veel amuseren is altijd. Want veer echt, de zeggen. Mine is een nepper. Die van haar is van Heerlen. Wil je niet gevonden worden? Oh ja. Ja, oh sorry, ook Maastricht neer. Ja, jij bent ook een neppert, hè?